Het was vroeger met voetballen, was het haat en nijd. Ik denk niet dat ze bij elkaar passen, Franeker en Harlingers. Er komt heel veel werk bij vanuit het Rijk. Daar moet je goed op voorbereid zijn. Dat betekent dat je een behoorlijke daadkracht moet hebben, bestuurskracht noemen we dat. En ook Harlingen is tot de conclusie gekomen dat je op deze schaal dat niet gaat redden. De opties die het Haans zocht van een fusie binnen met name Radiel en het Beeld. Maar deze twee Middelzee-gemeentes rucht je haren alleen nog op de oren twee Middelzee-gemeenten, Verwend Radiel en Ljouwerte Radiel. Dus blauwe Littense Radiel en Frensje Radiel oer voor een fusie. Vooral die laatste gemeente luidt gevoelig. Het is gewoon die oude strijd, die is er nog steeds. En die moet er ook vooral blijven. En we hadden vroeger al aan voetbal. We moeten maar 2 wedstrijden in het jaar te winnen. Franeker uit en Franeker thuis. De rest kon niks schelen. Ja, het lijkt heel gevoelig. Maar ja, soms moet je trots even aan de kant zetten. En dan denk ik, ja, de Hazes en de Frensjes, ja, er is altijd wat rivaliteit. Maar soms kan het net door. En om de kosten een beetje in de hand te houden, is het misschien beter om samen te gaan. En wat hebben we nou met elkaar? De culturen binnenland lijkt wel 7 kilometer verder. Maar de culturen zijn totaal anders. Harlingen of Franeker, daar zit een verschil in. Wij binnen, nou ja, wij hebben nou een Zedal en Franeker in meer agrarisch. Dus wat hebben we met elkaar? Nou, ik vind het wel leuk. Want in Harlingen leeft het en bruist het altijd. Dus dat kan Franeker wel gebruiken, vind ik. Harlingers zijn anders dan Franekers. Hoe oors dan? Nou, ze kunnen heel goed opruien, hè? Heel veel dingen zeggen die niet zo leuk zijn. Nou, we zullen eerst moeten beginnen met nou goed de mogelijkheden voor te leggen aan de mensen, aan de burgers. En dan moet je ook schetsen wat de risico's zijn als je op die gronden, pure emotie, zegt van ja, dit gaat het niet worden. Maar in Frensje komen natuurlijk wel een hele grote en een mooie nijen. En daar kunnen wel wat ambtenaren uit Haas bij. En dat staat ook nog op een Hazenwaai. Dus ja, dat ging gewoon het beter. Dan ben je toch een beetje thuis.